ga ik even in de bladen. Wat een bijzonder huisje wennen jou. Ja, zeker. Het is wel heel iets, hè? Nou, het valt aan, hè? Wie had je met 4 jaar wennen, dus... En wie ben oude jaren, dus dat kan nou altijd. Rond de genaag. Ja, ja. Wie ben net zo gerut online. Altijd een hulp met plezier wen. Ik viel me hier thuis. Ja. Ik vind die mooi. En je had ook nog wel een groot gezin hier, wen ik nog. Hoe groot? Nou, ik meen dat ze wel stukken van haar ben hier. En de jong ook. Zo mooi vrij, hè? Je kan je maar doorheen komen en net iemand die keert jou als je wat bij gaan willen. Kom maar, kom maar, kom maar. En is het een soort onderhoud? Ja, het dak wordt minder. Ja, dat zeg ik, ja. Nou, dan gaat de rijdijker al bij weg, maar die zou nog wegkomen zijn. Maar ja, doe je het iedere winter, hè? Is dit huisje van jouzelf? Nee, dit is van de Erven Hoekstra. Dit was vroeger een boerenarbeidershoesje. Die waren verderop de boer en dan waren hier de arbeider. En daar hier jou het van? Daar hier ik het van. En mag ik vragen wat voor hier jou betellen? Ik zou het net weten. Dat zijn vrouwenzaken. En mag ik jou vragen wat voor hier jou je betellen? Ja, dat had ik niet gezegd al, maar €11 in de maand. €11 hier in de maand? Ja. Ja. Nou, dat kan wel uit. Ja, wel net. Dus jou betaling meer aan gas en water dan aan hier? Ja, volle meer, hè? Ja. Ja, want het neemt wel gas, hè? Want het ziet wel wat. Het is net isoleerd, hè? Is het een monument eigenlijk? Nee, hoe nemen ze dat? Karakteristiek. Dat is het. Het is maar krijgt wat van ijzer naar je hand, hoor. Het jou zou wel goed. Het is mij wel goed. Ja, achter mij hebben de olieslachtoffers van het Noordzeekanaal. Die hebben wij in het weekend. En vorige week hebben we een partij ophalen. En nu ben we zover dat we ze wasjes hebben. Dat nog zal ik dadelijk eens aan pakken. En dan gaan we aan de slag. Is dat moeilijk om te pakken? Dat kan. Maar dat wacht ik even nog. Dus ze kan vervelen. Nou ja, dan mag ik schep net pakken. Maar ik kan het soms extra opkrijgen. Dus dat wacht je even nog. Okay. Nou, succes dan maar. Ja, nou, tegen dank.
Zo. Ho, ho, ho. Oh, jongen. Ja, nou de door hebben die. Zo. Nou, kom maar. Zo. Deze maar, dacht ik. Zo. Even zien. Ze hebben even kinderen misschien hoe het was. Of ze hebben hem op recht. Eerst. Ja. Eerst maar eens even zien. Ik ga er zien voetjes wel in mee. Ja? Ja. Is maar met het woord mee houden. Ja. Nou, nu ga ik een bakje met slaolie. Dus je dat ook er eerst even op. Zo. Dan let dat stookolie los. Zo. Wel je stookolie. Nou is er, komt er afwasmiddel op, hè? Het groene monster. Ja, hij ziet er al wat aardig uit. Ja, qua conditie. Ja, En hoe vaak hoor je mijn zwaan beet? Nou, net zo vaak. Dit is de eerste keer. Ja? Ja. En hoe bevalt dat? Nou, dan mag ze me eens lezen. Ja. Helemaal tak af. Met zulke mooie vrouwje. Nou, maar eens even zien. Oh. Ja, je bent voor te protesteren. Ja, ik wil wel denken, je hebt meer wat. Eens even zien. Dus hij en mem die ben in 78 met de vogelopvang begonnen en de dwarme krijgt in wijk met virus besmet. Dus jouw doet dit je hele leven al eigenlijk? Krap om. Nou, ik hoop dat ik nog mooi skof te draaien, want het is geweldig mooi werk. Ja, shit is zwaar nek. Als die nog mooi aan gaat aan zijn skin en dan mooi speelt en dan mooi erop droegen. En dan maar een week als 14 dagen, dan is ze weer vrij. Nou, dan gaat ze een heel kloft en dan brengt ze naar het Lauwersmar. En dan, nou, er is een groepje van die vogels die vlucht op. Die komen in de route en die maakt altijd een slag voor die del. Dus kijk, dus bedanken ze die je nog even van dat je ze zo verzwaren had. Dat is altijd een zwaan, dat is altijd heel ontroerend. En nog een ene ronde? Die maakt altijd even een eerronde voor u. Ja, jongen, nou. En dan zegt ik, nou ja, daar doen we het voor. Dat is echt met je heel te betalen, dat is net uit te lezen, dat is zo geweldig mooi. Even een eerronde. Ja, maak een beetje hard afletten. Ja. Jawel. Zo. Nou, dat was, dat is shit. Zo'n mooi bedje houden van die kleren. En dan ben ik weer. Kom op, jongen. Takkort. Kamerbomen. Nou, mag het goed komen? Ja, dat komt op mijn kleren. Dadelijk, dat het in de rust komt. Zo zeggen, no. Maar ja, dat komt er altijd op hoor. Het is een soort stress voor de vogel. Helaas ken dat hoor. Maar dit komt op mijn kleren.